Het is zaterdag 10 januari. De sneeuw ligt nog dik op de straat. De oliebel, de wafels zitten nog stief in de boek. De kerstboom is vandaag pas opgerold, maar Gansvelde is nu al in de ban van de Gekke Maandag. Want het is tijd voor het 75ste Prinsenbal van Gekke Maandagsvereniging De Wuilens. Vanavond gaan wij vroeger dan ooit ontdekken wie de nieuwe Wuilensprins wordt. En wij nemen nog mee op een kijkje achter de schermen. We zien bij de spetterende uitkom ek. We proeven een beetje sfeer en stemming in de zaal. Herfsthanenband, mensenkinder, Mike en Dylan. Het wordt een fantastische avond. En het is tijd in het teken van maar één vraag. Wie wordt onze nieuwe Wuilensprins? Kom mij naar binnen. We gaan ook eens vragen. Vorig jaar was je natuurlijk heel duur erbij bij Trio. Wat ga je we hebben iets meer werken te doen, nog boeten. Klopt. Maar van gevoel was je er heel dichtbij. Ja. Wat gaat er vanavond gebeuren? Heb je enig idee? Nee, echt niet. Nee. De namen die genoemd werden? Nee, niet daar. Nee? Bekende namen. Ja, De bekende namen, en dat zien ze al. Lars van Wielek. Ramon. Ramon, Lars Urik, ja. Lars van Wielek. Ik heb met ze allebei gesproken vorige week bij het afscheidsfeest. En ze hebben allebei toegegeven of niet? Nee. Lijken Evers, ja, u zag nemen hè? Ja. Maar ik hoop dat het een verrassing wordt. Ja. Precies dat. Ja, dat is wel tof of nee? Dat was mooi hè? Dat was echt een Ja, dat was mooi. Ja. En, wat gaat er gebeuren vanavond? Spannend, denk ik. Dat denk ik. Ja, er wordt steeds ouder, dus die anderen worden ook steeds jonger. Of die blijven dezelfde leeftijd. Groeis tegen nou uit die generatie, Bas. Ja, bij ons toen zijn er toch wel een paar die steeds bezig zijn willen schoongepoetst en zo. Hè. Dus ja. Ja, volgens mij heb je tegen een hele naaste die ook wel genoemd wordt, hè? Ja. Maar het zal wel niet. Dus, Het zal wel niet, ja. Hey, en een nieuwe opzet, vroeg op de avond, uitkomst, act. Ja, ik vind het perfect. Ik kan het feestpartij beginnen, hè. Dus Ja, precies dat. langer genieten, zullen we maar zeggen. Ja. Goed zo. Hey, heb je zin in vanavond? Zeker weten, ja. En kom je dan voor de Nieuwe Prins of kom je voor het programma? Eigenlijk voor allebei wel. Ja. Want de muziek is ook goed, hè? De muziek is ook weer goed. De Mensenkinder en de Herfsthanenband, ja, daar kom ik echt wel Ga je even... een hertje ook wel van kloppen, of niet? Ja, dat is wel heel erg leuk, ja. Ja, mooi. En dan als we even naar de Wuilens gaan, Wuilens Trio, welke namen gaan er rond? Wat denk je zelf? Heb je vermoeden? Lars van Wielek. Lars van Wielek? Ja, dat heb ik op Die heb je ook zo genoemd? Ja, dat is ook op de Wuilenspoel, geloof ik ook veel genoemd. Stan van Rens komt nog wel eens voorbij. Tegenwoordig wel eens. Ja. Lijken Evers wordt genoemd. Dat ziet toch wel, dat is al heel lang, dus... Dat is al heel lang inderdaad. Misschien toch wel een keer moeten gebeuren. Ooit een keer misschien, ja. Goed dat je er zit. Zin erin? Zeker, altijd. Ja. Zeker. Wat is zin in dan? Ja, en het uitkomen van de nieuwe Prins halen. Uitkomen of het pilsken of de muziek? Of... Veel stellen is altijd lekker, hè? Ja. Maar we hoeven niet per se voor de Prinsenbal. Nee, dat is Maar wat maakt deze avond dan speciaal? Ja, gewoon dat hele uitkomen, dat is altijd wel happening. En ja, het is gewoon altijd een leuke avond. Ja. Hey, en dan als we specifiek naar vanavond kijken, 75ste Wuilensprins, welke namen werden er genoemd? Ja, ik hier wel eens een Lijk Evers, Luc Bloemen, Sam Pieters, Lars van Wielek. Ja, en Jesse Frans is ook in het pool genoemd. Hè, Jesse Frans hoor, wat doe ik nou Jesse? Ja, ik heb gezien dat ik door mijn eigen broer erin ben gezet. Dus, Kijk, de munten delen als dat heeft het tactisch gedaan natuurlijk. Ja. Maar dan moest het toch onderhand. Ik zie misschien kan de camera maar even meekijken, maar dat is niet de goede schoenen. Dat is niet de goede schoenen. Nee. Dus dan betekent dat is de gummels trekken. Maar je stond hier wel met z'n drieën, dat zou je natuurlijk prima kennen. Het is wel goed op zich. Het schijnt eigenlijk wel prima, hè? Maar misschien niet voor een paar jaar. Of misschien vanavond. Ja, de wij. Ja, nou ben ik benieuwd. Ja. En wie gaat de prins weer vandaag? Stampieters. Ja, wij denken Stampieters denk je, hè? Ja. Je wordt veel genomen op het moment. Ja, niet als meeste, maar hij is wel een van de kandidaten. Oké, maar wat wordt er wel nog meer genoemd dan? Lijk Evers, Lars van Wielek. Freek wordt ook wel genoemd. Ja. Dat zien ze. Ja, en heb je voorkeur of is het gewoon we vieren toch? Zolang het maar leuk is. Ja, zo'n gooi hebben we nog nooit gehad, zingen we toch heel erg. De zaal is op het starten, de mensen achter het buffet. Het geluid is een soundchecken. De Wuilens druppelt langzaam binnen, want het is tijd voor het intern voorstellen waarbij het geheim, waar Velden nog 1,5 uur moet wachten, wal alvast en de Wuilens intern onthuld wordt. Kom je bij kijken? Goed, we gaan op het spannende moment.
Een van de leukste dingen. Het was weer een zoektochtje. September, zeg ik het goed? September hebben we weer gezeten. Op een maandagochtend. En direct dezelfde ochtend, een paar dagjes later, was degene die daar voorgesteld werd. Prins, aanstaande prins van Velden. Laten we beginnen dat de eerste adjudant die ik voorstellen, had ik hert vast. Dames en heren, Ramon Eulings. Dat is wat vertellen, Ramon. Nee, grap. Dan nodig ik 20 om met een andere adjudant. Die ik voorstellen is, dames en heren, Limburgs beste zanger, Lijke Evers. En een brief van Ever, wat had ooit gedacht, na al die jaren dat ik hem ken, van het Schambelse koeienboer naar Veldense prins. Dames en heren, prins Lars de Eerste. Mannen, 75ste Wuilers Trio. Dat is geen vastgeloofd jubileum, maar wel een jubileum. Stel ik eerst even voor aan onze kiekers en de Veldense mensen. Als dat nog nodig is. Ik ben Lars Wielik, 24 jaar. Ik woon in Schandelen. En ik zit mijn laatste jaar op mijn studie commerciële economie. En buiten dat, ik was bijbaantje werk bij Washington 7 in Venlo. En ik voetbal ook in het eerste, dus ik hou van voetballen. En buiten dat, gewoon uithangen met vrienden vind ik heel leuk. Een kroeg zitten, wat drinken, een beetje babbelen. En gekke monnik is ook een straf. Dat vind ik heerlijk. Gekke monnik vind ik heerlijk. Top. En dit jaar weer nog verder. Dat ga ik wel vanuit, ja. Dat ga ik wel vanuit. En adjudant einde, in heel veel is eerst onthuld worden. Ja, zeker. Goed, ik ben Ramon, 24 jaar. Ik kom ook uit Velden. Ik voetbal op de zondag in de tweede. Ik heb mijn studie dit jaar afgerond. Dus ik werk al fulltime als recruitment consultant. En ja, ik had ook van een feestje. Kijk, hartstikke erg goed naar de gekke maandag. Dus veel zin in. Tof, zeker. En adjudant weer? Lijke Evers, ook 24 jaar. Ik woon natuurlijk ook in Velden. Ik voetbal ook in het eerste samen met Lars. Ik werk in het dagelijks leven als co-manager bij een firma in de afvalbranche. En ik ben ooit jeugdprins geworden. Nou, dus mogen we het nou het echte werk gewoon meemaken. Dus daar heb ik heel veel zin in. Wat gaat er nou de komende 1,5-2 jaar gebeuren voordat ik onthuld wordt? Heb je enig idee? Ja, ik geloof allemaal op me afkomen. Ik weet het nog niet echt, maar ik denk dat het voorstellen, ook met mijn vrienden en zo, ik denk dat het kei leuk wordt. Ik denk dat het heel verrast zijn. Ik denk dat de meesten niet aan zullen zien komen. Ja. Dus daar kijk ik wel naar uit. Ja, dus en waarom denk je dat? Ja, gewoon ook een beetje rondgevraagd. En volgens mij wordt er wel wat namen genoemd. Dat is niet helemaal niet. Maar we hebben wel een beetje meegefantaseerd, dat ze wel een beetje meepraten met de rest. En die mij niet genoemd, dus ik denk dat die wel verrast zien. Dus dat vind ik wel leuk. Ja, komende week, ik denk gewoon een nieuw jaar vol gas. We hebben nog een eerlijke spreuk, misschien om erover aan moeten gaan denken. Samen en drinken. Samen en drinken, dat is een mooie. Dat is wel verrekken symbolisch, hè? Ja. Nou, dat wordt spontaan geboren. Dat is een trio wat flexibel is, wat van improviseren helpt. Of nooit staat als een spreuk. Ik ga het voorbereiden, ik ga het in het net steken, want dit zal niet de outfit zien, vermoed ik van dit jaar. Is het niks? Ik vind het prima, maar het moet anders. Ja, ik heb het goed. Ik heb een audio. Dat is gisteren ook genoeg. Lijke single. De nieuwe opzet, waarom die keus? Nou ja, goed, we hebben natuurlijk Prinsbal elk jaar. Dan mag ik de Prins, veel heer kan de presenteren nog uit. En ik kreeg heel vaak opmerkingen van de Prinsbal. Een kei leuke avond. We hadden het pas laat gezellig. En hadden eerst eens een beetje bijpraten. En totdat Emus zei, ik pak dat nooit vrij, want ik kom er altijd precies mijn half tier naar binnen en kreeg alles mee. Toen dacht ik, dat is niet de bedoeling. En toen sprak ik Bart, de drummer van Linkermek, een goede bekende van mij. Dan hadden we even het hofbal en zei, ik heb een half de Prins uit, dan was het feest. Toen dacht ik,
zo moet het zien. 1 en 1 is 2. De prins meteen moet komen, feest en dat ze ook kunnen genieten van de avond. Het trio is onthuld voor de Wuilens, nog niet voor het volk. Kent zich nog een tipje van de sluier oplichten? Is er een laatste aanwijzing te geven? Laatste hint? Ik heb nu van Willem Koumans geen hint. Ja, dat heb ik gehoord op de vlog. Nou is het dus nog achteraf. Dus de hint die ik me mocht geven was, omdat Lars uit het SB-baantje werken bij waanzin. Dus ik wil zeggen, we hebben een waanzinnige prins. We gaan afscheid nemen van onze prins Job, de eerste wisseladjudanten, Jimmy en Rens. We gaan het niet te lang maken, we hebben intern enorm afscheid genomen van elkaar. Dat was de grootste verrassing in mijn leven. En ik heb er geen seconde spijt van gehad. Ik ben trots dat wij ook als trio hebben mogen hebben. En ik wil dich het laatste woord geven. Ja, dankjewel Martin. Nog steeds dan, het begint met een hele simpele vraag, was alleen maar ja of nee, hoe ze zeggen. Die vraag bezorgt ik wel uiteindelijk als Jos is een fantastisch avontuur. We stappen in de trein en in de trein die gaat weer een raket. Die dagen door, die vliegen voorbij. Maar zoiets wie het werkt bij een trein, komt er ook een eindstation. Dit is ons eindstation, die stappen wij uit. Komen dadelijk 3 niet. Maar de reis is wel onvergetelijk voor ons geweest, denk ik. Ja, ik weet dat ik vorig jaar nog heb gezegd dat ik hoopte dat wij onze energie op wat over kosten dragen. Nou, ik kan alleen maar zeggen, dat heb je zeker weten gedaan. Je was fantastisch, dankjewel daarvoor. Ook een speciaal dankje voor de ganse Wuilens. Je bent fantastisch geweest, ze hebben ons geniaal ondersteund. Ook ons elders en onze ganse familie, dankjewel. We hebben er altijd goed opgestaan. 's Nachts nog wasjes gedraaid, weet ik wat allemaal over ons. Zodat wij weer paraat kosten staan. Ons vrienden, ons vriendinnen, de jeugdstuif, Prins Milan met Bouke en Job. De 2 kasteleins voor het geniale feest wat ze 4 dagen lang voor ons hebben meegegeven en ook voor OG. En in het bijzonder onze residentie Café de Sport. Ja, dank u wel voor de laatste tijd. We hebben onvergetelijke herinneringen mogen maken die we ons ganse leven zullen blijven koesteren. Dus dank je wel daarvoor. Dan ga ik even Job, Rens en Jimmy de Vels strijklap. Dan gaan we weer 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Al het gooien, geiden het keer voorbij. Goed gerooien, straks stonden we niet meer in. Maar dat maakt niks, want ik weet dat dit liedje het volgend jaar weer gaat. Hier komen er 3 hierbij met de traditie, de lullige mutsjes, het rode shirt en de adjudante pul. Dus eerst. We beginnen te tellen. 3, 2, 1, ja! Ja, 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 ja. Oh, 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 oh. Hey, we hebben een winnaar en we hebben een nummer 2. Je mag er allebei bij. Jongens, welkom bij de club. Tot een keer boven. Dit is het. Niet langer. En uiteraard hebben we ook een medaille. Rondig zijn, want het is heel fijn voor die man. Onder het goeie staan. Fantastisch mooi. Je kan hem gevonden worden.
Dus best te geloven. Ik zou zeggen, laat ik vooral vallen, vooral niet springen. 1, 2, 3. Hey op! Ik hoef er niet vol. Zien we een beetje kloven, ondanks dat het niet vroeg in de oven is, dames en heren. Zien we de kloven? Kijk eens harder, zien we de kloven als een eerpens? Ik zou zeggen, zien we in het midden, zien we hem staan. Dan staat er, dames en heren, midden staat er. Als een eerpens, DJ, let's go!
Meneer Prins Lars en zijn adjudant Ramon en Leken, de eerste veld zijn break op. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. We willen maar één ding velden. We willen behuren het woord aan onze kerstversen, meneer Prins. Goedenavond velden! Hebben we nog een beetje zin in? Gelukkig, weet je ook. En we gaan samen met Och en de Wuilers een geweldige over maken. En voor iedereen die nooit dit feest niet goed getest is, we gaan daar met z'n allen naar de sport. Als bij de sport ook afgelopen is, gewoon niet helemaal onderschandelen. Dus met de weersvoorspelling een beetje te. Dus we gaan met z'n allen af, dan ben je adjudant Ramon. En we gaan een geweldige open maken, jongens. Wat komt? De kaart is te gek, de beelden het heet. De boeren in de boot, de kerk ging aan best. Die vult waren midden, en toen gaan we weg. En de komt heen, er is toch nog wat meer. Door storen dan, door zitten we op, door hangen we dan. Als de wind nooit zie je tijd, kom ik bij je goed door. Heren, hoogheid, adjudanten, de kop is eraf, de uitkomst echt is geweest. Wie vult dat nou? Heerlijk, heerlijk. Eigenlijk het geheim van de schouders af, echt. Dit is een boel genieten vandaag. Want dit was even een partij zenuwen, of niet? Ja, vooral de laatste paar uurtjes weer hoe moest komen, dan stonden een beetje trillende handjes. We hebben nog allemaal gevolgd even achter de schermen en ook die andere jongen die mee hebben gedaan met de act. Wat fantastisch om dat zo te kunnen doen, of niet? Ja, zeker, fantastisch. Ja. Iedereen die leeft iets goed is. Gehad, maar ja, fantastisch. Ja, chic. Hey, en zo'n uitkom echt meedoen, als degene die het dan niet in het trio zet, daar heb je alles lekker met gedaan, of niet? Ja, al een paar jaar. En dan heb ik het idee dat die uitkomst best wel lang duren. En het zou het dit jaar ook zien, want we hebben van tevoren gehoord wat er allemaal ging gebeuren. Alleen 2 keer knipperen en het was voorbij. Dus ik denk dat dat een goed teken is. Perfect. Voor mij was dit de eerste keer, dus ja, het is toch even wennen. Ja. Hey, en heb je de elders van tevoren al ingelegd? Wist je hier wat van, Lars? Mijn vader wist het toevallig wel, want hij moest, want anders zou hij niet komen. Mijn moeder heeft gehoord, mijn moeder wist van niks. Dus die stond nou wel te springen, ja. Maar wel fantastisch, hè? Heb je ook? Ja, mijn elders wisten van niks. Ik heb alleen mijn broer Pascal, die heb ik ingelegd. Via Maarten. Ja, maar ze waren wel al heel petit. Ze waren gelukkig heen, dus even dubbel gecheckt. Goed zo. Hadden niks door. Ja, we moeten ze niet missen, hè? Bij dich? Mijn elders wisten het ook nog niet. Dat heb je misschien kunnen zien in de treun van mam die naar beneden kwam. Ja, had ik ook wel niet anders verwacht. Mijn schoonelders die zien wel iedereen gelegd. Top, dus, fantastisch. Die is ook net binnenkomen lopen. Dus, Kijk. Nou ja, dan houden we ook niet veel langer op. Maar dit is pas het begin, hè, mannen. Want er komt nog heel veel meer aan de komende 10. Hoe kijkt je het meeste naar uit? Ja, de meeste natuurlijk wel een gekke weekend. Dat is logisch. Maar ik vind het sowieso een fantastisch weekend. En om er ook een dienskant mee te maken, dat is echt goed. Ik denk dat het echt geweldig is. Top. Dans maar liedje, dans dit
een schitterende avond, dames en heren. Bomvolle zaal, groot feest van begin bis eind. Vroege openingsact, dus ramfeest er nog. Ik hoop dat je hebt genoten. Wuilens is net op weg naar de residentie met Eurenierprins. Velde druppelt langzaam de hoes toe, schuifelt over de weg. Maar niet getreurd, want over 2 weken op het veld, nou nog vol sneeuw, stijgt dat fantastische grote Wuilenspaviljoen voor de 4e keer inmiddels alweer. En gaat gans Velde, jong en oud met elkaar Gekke Maandag vieren. Dus niet getreurd, er komt nog veel meer aan. Ik wens ook een fantastische Gekke Maandag. Bedankt voor het kijken. En wie is de volgende?